De Jong en Bergsma zeer aan elkaar gewaagd. Stuivertje wisselen dit seizoen om de plaatsen 2 en 3 achter Kramer. Want zo is het. 30-3. Ja, nou leven hier relatief veel in omdat Skobrev kon versnellen nu. Ja, het verschil is nog steeds 1,5 seconde in het voordeel van Bergsma. Houd dat vast. Niet instorten, daar lijkt het ook niet op. En de versnelling van De Jong, die komt er niet. We gaan naar de bel. En als Bergsma stand houdt, verzekert hij zich van brons. En hij houdt stand. Een seconde, dat moet je toch volhouden. En Bob De Jong die heeft het niet. 31-5 nu en heeft de vierde tussentijd. De Jong altijd een abonnement op de 10 kilometer. Ja, die gaat nog komen. Want De Jong haalde in al zijn deelnames medailles. In elk geval op de 10 kilometer. Maar hier wordt hij verslagen door Jorrit Bergsma. Die een geweldige bocht ook nog rijdt. Tot het uiterste gaat. En nou moet hij doorgaan. Want de 6:18:31. Daar ligt de lat. En daar gaat hij onder. Ja! 6:17:94. Spannend was het nog wel. En De Jong gaat het podium niet halen. Zoals hem dat vorig jaar wel lukte. 6:23:00. Goed gedaan, Jorrit Bergsma. De ontknoping van de 5000 meter. Ongeslagen status van Kramer. Dit seizoen alle vier de wereldbekerwedstrijden soeverein gewonnen. Bracht zijn totaal op 22 wereldbekerzegers. Alleen al op de 5 kilometer. Nou, de 3 kilometer, dan gaat het echt beginnen. De 3 kilometer ging voor Jorrit Bergsma in 3... Waar staat hij? 3:46:22. Met 29,8 als rondetijd. Daar pakt hij weer 1/14 van een seconde. Ja, als het zuinig kan, zei Kramer, dan doe ik het zuinig. Want die 10 kilometer is een dag later. Wat moeten we nu concluderen? Concluderen dat het niet zuinig kan omdat Bergsma zo hard heeft gereden? Hij zei zelf ook in het interview, het doet altijd pijn. Ook bij Sven Kramer hoor. En als je naar het ritme kijkt in die bochten, het is niet lichtvoetig. Hij versnelt niet heel makkelijk uit. Ja, de 29-9 voor Bergsma. En de 29-4 voor Kramer. En nu is de marge toch weer geruststellend. Kramer heeft de slotronde gezien. En weet Kempkes ook dat het goed zit. Krijgt hij meteen door, Kramer. Ja, een seconde er beneden, eronder. Het gezicht van Geert Kuipers toch niet heel ontspannen. Nou, het is toch goed dat er een beetje gestreden moet worden. We weten inmiddels wel dat ook hier een Nederlander goud zal winnen. Want als het niet Kramer is, dan is het wel Bergsma. En daarmee knap hoor dit weer. Voldoen we toch aan de traditie dat een Nederlander hier goud hoort te winnen op de 5000 meter. Je ziet aan dat armpje, aan die hele krachtige armzwaai, dat die energie het recht end op gooit. Maar het gaat niet op reserve. Nee, het gaat niet op reserve. Het is niet zuinig schaatsen. Kijk, bam! Wat ik altijd zeg. Alsof hij een dubbele 1500 meter rijdt. Zo benadert hij ook de 5 kilometer. Kijk, is 29-7. Het verschil bijna 2,5 seconden. En daarmee is de 5e wereldtitel in de maak voor Kramer. Want dit gaat hij niet meer uit handen geven. Dit gaat ook Kempkes niet meer uit handen geven. De Jong, Romme en Kramer hadden opgeteld al 7 medailles bij de wereldkampioenschappen afstanden. Dat was over verschillende afstanden. Kramer gaat hier zijn 8e goud pakken. Als je de afstanden optelt en daarmee gaat hij ook aan de leiding. En wat zei hij? Dat de winnende tijd 6:14 zou zijn. Met nog 1:29 duikt hij daaronder. Kramer is de allerbeste. En dat bevestigt hij hier. En zijn zusje ziet dat. Brecht Kramer is getuige van de overwinning. De 5e overwinning van haar broer bij de wereldkampioenschappen afstanden op de 5 kilometer. Met groot vertoon van macht is hier de titel binnen. En de 6:14:41. Hij heeft het zelf voorspeld tot op de seconde. Ja, aan zelfvertrouwen ontbrak het hem toch al niet. En pakt toch 3,5 seconde voorsprong. Op de nummer 2. Toch een beetje diep gegaan. Laat hij ook merken. Mag het ook. Daar is het eerste Nederlandse goud bij de mannen. En daar zaten we op te wachten. Hij was de torenhoge favoriet en natuurlijk maakt hij het waar. Sven Kramer wint het goud voor Jorrit Bergsma en Ivan Skobrev. Bob De Jong moet dit keer genoegen nemen met de 5e plaats.